Hi kinderen, wat leuk dat jullie kijken. Hey Roderick, we beginnen met het zingen van een liedje. En dat is een heel leuk liedje, want er gaan twee jongens gaan rappen. Wow, dat is stoer. Heel stoer. Zingen jullie mee? Vandaag is het een bijzondere dag, want het is namelijk Vaderdag. En ik heb vanochtend allemaal cadeautjes aan mijn vader gegeven. En we gingen lekker samen brood eten. Het was echt heel gezellig. Roderick, wat is er aan de hand? Yo, ik heb helemaal geen vader. Oh nee hè, misschien kunnen we je vader gaan zoeken. Ja, goed idee. Weet je, meestal lijk je wel een beetje op je vader. Dus als we iemand zoeken die een beetje op jou lijkt en die dezelfde dingen als jou leuk vindt, misschien is dat dan wel je vader. Ja, Waar hou je allemaal van, Roderick? Nou, van heel veel chocola, van liedjes zingen en gamen. En een vader moet ook sterk zijn en heel stoer zijn. Nou, ik ken denk ik wel een paar mannen. Zullen we erheen gaan? Misschien kunnen we je vader vinden. Ja, goed idee. Hier komt Willem. Misschien is jij wel mijn vader. Want jij houdt van gamen en ik ook. Hey Willem, jij houdt toch van gamen? Ja, ik hou heel erg van gamen. Zullen we samen gamen? Ja, leuk. Dan zijn wij Ajax, ja? Ja. Want die zijn de beste. Ja, ik zag ook al een mooi shirtje de vorige keer. Je bent veel van mijn jux. Ja, terecht. Ja, pas met mij. Kom hier hoor. Ja. Woe, ben ik kom. Ik word jongens. Dan even naar een groep. Jammer hè. Ja. Ik probeer het nog een keer. Ja, hier heb ik jij. Ja, ja. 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 Goed hè? 1-0. Jongens, ik denk dat Willem mijn vader is. Ja, want hij is supergoed in gamen. Net als mij. Zulke vragen. Willem? Ja, Roderick. Nou kijk, jij houdt van gamen. Ja. En ik ook. Ja. Dus we lijken op elkaar. Absoluut. Ja, maar ben jij dan mijn vader? Nou, ik ben niet je vader. Anders had je vele dikkere wangen gehad. Oh ja, net als Reven. Ja, net als Reven, ja. Ja, maar je bent dus echt niet mijn vader. Nee, sorry Roderick. Oh, jongens zeg. Nou ja, nog één potje dan? Ja, we blijven wel gewoon gamen, toch? Ja, oké. Hier woont Rick. Misschien is hij mijn vader. Hey Rick. Hey Roderick. Hey, vraag je. Hou jij van chocola? Nou... toevallig, ik hou superveel van chocola. Echt? Ja.
Ik denk dat hij mijn vader is. Want kijk, hij eet superveel chocola. Dit is mij. Ik ga vragen. Rick. Rick. Ja, Roderick. Jij houdt heel veel van chocola, hè? Ja, klopt. Ik ook. Dus we lijken op elkaar. Ja, klopt wel. Ja. Ja. Maar Rick, ben jij mijn vader? Nee, Roderick, dat kan helemaal niet, toch? Wat doen? Ik ben maar 19 jaar. Oh, dat is een beetje gek, hè? Ja, dat is wel een beetje raar. Ja, wel jammer. Ja, wel een beetje, hè? Ja, maar dan eet ik nog wel wat chocolaatjes. Ja, precies, dat doen we. Ja, oké. Gaan we doen. Lekker. Ja, mega lekker. Alles past erin. Ik ben nu in de Emmeloord. Bij Ruud. Misschien is dit hem, vader. Ik hoop het. Hey Ruud. Hey Roderick. Hey, wat leuk dat ik bij jou mag komen. Ja, ik vind het heel erg leuk dat jij hier bent. Ja. Hey Ruud. Ja? Hou jij van liedjes zingen? Liedjes zingen, liedjes spelen. Ja, vind ik leuk. Echt? Echt waar? Zullen we samen liedjes zingen? Ja, waarom niet? Ja, leuk. Ja, doen we. Nou, daar komt ie hoor. Ja. Ja. Ik ook. Ja, leuk. Dus we lijken op elkaar. Ja, wel een beetje, ja. Ja, ben je dan misschien mijn vader? Nee, Roderick, ik ben niet jouw vader. Weet je zeker? Ja, ik weet het wel heel zeker eigenlijk. Oh, wat je me zegt. Ja. Dat is leuk geweest. Dat was heel leuk geweest als jij mijn zoon was geweest. Ja. Ja. Nou ja, ik vond het wel heel gezellig, Ruud. Ja, ik ook. Oké, nou, doei doei. Doeg. We gaan nu naar Henk. Misschien is hij mijn vader wel. Ik hoop het. Hey Henk, en die is hier. Hallo, Roderick. Hey, alles goed? Jazeker. Gelukkig. Hey, wat leuk dat ik hier ben, hè? Ja. Dit is anders dan in de vrachtwagen, hè? Ja. Roderick, heb jij ook een vader? Nee. Maar ik ben op zoek naar mijn vader. Ja, leuk, hè? Ja. Oh. Ja, hey, maar Henk. Vraagje, wat is jouw lievelingskleur? Mijn lievelingskleur? Wat is dat dan weer? Rood. Echt? Ja, echt. Serieus? Ik vind alles rood is, vind ik gewoon helemaal... Wow. Love. Mijne ook. Jouw ook? Ja. Oh? Te lijken op elkaar. Ik heb wel een idee. Nou? Als ik nu een... Mooie outfit aan doen. Ja! Vind jij dat leuk? Ja, het is heel leuk. Kan jij misschien zien of ik je vader ben? Ja. Of ik dan een beetje op je lijk? Ja, ga je dan ook lekker geen dansje doen? Ik durf niet zo erg te dansen hoor. Mijn benen zijn een beetje, stijf. Beetje te lang. Maar ik ga het proberen. Ja, leuk. Maar niet voor jou. Maar weet je zeker? Ja, want ik denk, nee. Je hebt een veel langere neus als mij. Ja, dat is waar. Dus. Oh, wat jammer zeg. Ja. Nou ja. Wouden jullie wel zo'n broertje? Ja. Ja, leuk. Ja, maar ik ben dus niet je echte broertje. Ja. Maar wel de vriend, hè? Ja, wel. Ja. Wel onze grote vriend. Ja. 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 Hé hey Roderick, wat doe jij nou? Ik lig lekker te chillen, Johnny. Maar van wie is deze motor?
Ja, dat weet ik niet, maar hij is wel super stoer, hè? Nou, inderdaad. Wow. Mijn vader moet ook echt heel stoer zijn, hè? Maar ik denk niet dat ik die kan vinden. Hey, Roderick. Hoe gaat het met jou? Wow. Wat leuk om je te zien. Hey, Erwin. Hey, Boekzaam. Wow, jij bent echt stoer, zeg. Hoe gaat het met je? Nou, niet zo goed. Nou, kom, dan gaan we even naar binnen. Gaan we even naar... Ja? Gaan we doen? Kom. Nou, Roderick, hoe vind je het hier? Ja, he? Super cool. He, motor aan het plafond. Ik ga zelf ook heel veel motor. Wat stoer, zeg. Ja. Heb je toch allemaal tattoos? Ja, allemaal tattoos, ja. Mooi, hè? En een leren jas. Vind je het gaaf? Ja. Oké. Kinderen, ik denk dat hij mijn vader is. Ja, want de vader is heel stoer. En hij ook. Erwin? Ja? Nou, jij bent heel stoer, hè? Ja. Ja, en vaders zijn altijd stoer. Ja. Dus, ben jij misschien mijn vader? Nou, dan moet je teleurstellen, Roderick, want ik ben je vader niet. Oh, nee, hè. Wat jammer. Weet je zeker? Ja, dat weet ik heel zeker. Oh, nou ja. Ik vind het wel heel cool hier. Dank je dat ik even naar binnen mocht. Graag gedaan, Roderick. Doei, Boks. Ik blijf hier nog even chillen. Ja, rustig aan. Ja. Jongen, dat doet mijn vader niet los, hè. Ja. Wow, nog zo'n stoere man. Hoi. Hoi, Roderick. Wie ben jij? Ik ben Ed. Hoi. Oh, hoi Ed. Wat ben je stoer, zeg. Ja, dankjewel, ja. Ja. Kinderen, misschien is dan dit wel mijn vader. Het is ook stoer. Hey, Ed. Ja, Roderick. Ben jij mijn vader misschien? Ja, want je bent heel stoer. Hoi. Ik vind je zo'n leuk kereltje. Dank je. Hoi. Ik ben helaas niet je vader. Waarom niet? Ja, ik had het graag gewild, jongen. Ja, wat jongens zeg. Want ik vind je ook wel stoer. Echt? Ja, echt wel. Dank je. Nou ja, Boks. Boks. Ja, cool, hè? Nou, doe je het. Hey, groetjes, Roderick. Doei. Doei. Dus nu ben je Hendrik, de laatste. En ik hoop dat hij mijn vader is. Ja, want Hendrik is heel sterk. En vaders zijn ook altijd heel sterk. Kom, we gaan kijken. Hé, hey, Hendrik. Hé, hey, Roderick. Hoe is ie? Ja, goed. Met jou? Ja, ook goed. Ik vind het erg fijn dat je bij mij op bezoek komt. Ja, leuk, hè? Ja. Maar Hendrik, jij bent toch echt super sterk? Ja. Echt? Ja, heel erg sterk, Roderick. Zullen we even zo'n wedstrijdje doen? Kijken wie het sterkst is? Oei. Durf ik dat wel? Nou. Vooruit, Roderick, dan gaan we proberen. Ja, oké. 1, 2. Wow. Roderick! Wow. Ja! Oh. Je hebt gewonnen! Maar Roderick, voel, jij bent ook erg sterk. Ja, hè? Zo, dat had ik niet verwacht, hè? Hey, maar kinderen, ik denk dat hij mijn vader is, want hij is echt super sterk. En vaders zijn ook altijd sterk. Ik ga vragen. Hendrik? Ja? Nou, jij bent sterk, hè? Ja. En ik ook. Dus we lijken op elkaar. Zeker. Ja, ben je dan misschien mijn vader? Nee, Roderick, ik ben niet je vader. Oh, nee, hè? Niemand is mijn vader. Ik heb geen vader, denk ik. Roderick, kom jij even bij mij zitten. Ja. Zal ik je alles wat vertellen? Ja. Nee. Ik heb al veel stukjes en filmpjes van jou gezien. Ja, wat leuk zeg. En dan weet ik dat jij de Heer Jezus heel lief vindt. Dat je erg veel van hem houdt. Ja, sowieso. Ja, ik ook. Echt? En als je de Heer Jezus lief hebt, dan is God je vader. Echt? Ja, dus jij hebt wel een vader. Wow. Als de Vader in de hemel is, die zorgt voor je, die ziet je altijd, die is bij je. Die heeft je helemaal sterk gemaakt, grote spierballen gegeven. En dat is jouw vader. En dat is de allerbeste vader die er is. Oh, wat cool zeg. Ja, en Roderick zal ik je nog wat vertellen. Ja.
Als het jouw vader is, en ook mijn vader, dan zijn wij broertjes. Wat grappig. Is dat nou niet mooi? Ja, wat leuk zeg. Oh, zeker. Gelukkig. Ik heb dus wel een vader, in de hemel. Ja. Oh, dankjewel, Hendrik. Ach, maar Roderick, dat is goed, jongen. Wauw, ik heb dus wel een vader. Ja, Roderick, niet hier op aarde, maar wel in de hemel. Wauw, wat bijzonder zeg. Ja, hè? Weet je, misschien heb jij ook wel geen vader. Misschien is hij overleden, of ken je die niet. Of misschien zijn je ouders wel gescheiden en zie je je vader niet zo vaak. Dat is heel verdrietig. Ja, dat is super zielig. Ja, maar jullie mogen ook weten dat er een vader in de hemel is. En die is altijd dicht bij je. Die woont in je hartje. En die zal altijd op je passen en voor je zorgen. Dat is wel mooi, Johnny. Jazeker, Roderick. Weet je, ik ken ook nog een mooi liedje over je vader in de hemel. Zullen we die zingen? Ja. Zingen jullie mee? Onze Vader in de hemel, heilig is uw naam. Laat uw koninkrijk spoedig komen, laat uw wil worden gedaan. In de hemel, zo op uw aard. Want van u is het koninkrijk, kracht en de heerlijkheid, tot in eeuwigheid. Want van u is het koninkrijk, kracht en de heerlijkheid, tot in eeuwigheid. Dat was echt een mooi liedje, Johnny. Ja, supermooi, Roderick. Weet je, ik heb een heel mooi verhaal. Wat gaat over een koning. Eigenlijk over een hele goede vader die alles kan. Wow, cool. Luisteren jullie mee? Een supergoede vader. Een prachtig gekleurde vlieger dwarrelde door de lucht. Opeens kwam er een windvlaag en woei! Daar bleef de vlieger steken achter de tak van een grote boom. Geen probleem, ik help je wel, riep Sam. En hij begon de vlieger heen en weer te bewegen. Sam was een kleine beer. Hij werd altijd blij als hij iemand kon helpen. Zijn vriendjes hadden vaak hulp nodig. Ik kan de koning om hulp vragen, dacht Sam. Als ik de koning het mooiste cadeau geef, dan wil hij ons vast wel helpen. Dus ging Sam op reis naar de goede koning. Die woonde in een kasteel waarvan de poort altijd open stond. Het duurde niet lang tot Sam een stel grote, sterke wasberen tegenkwamen. Stop, zei een van de wasberen. Wat ben jij van plan? Ik wil zo graag het mooiste cadeau aan de koning geven. Maar ik weet niet welk cadeau ik moet kiezen, legde Sam uit. De koning is een goede strijder, zei de wasbeer. Waarom geef je hem dit schild niet cadeau? De koning zal je beschermen, riepen de andere wasberen in koor. Even later kwam er een uil aangevlogen, die vlak voor Sam op de weg ging zitten. Oeh, oeh, riep de uil. Wat wil je weten? Ik probeer te weten te komen wat het mooiste cadeau is om voor de koning mee te nemen, antwoordde Sam. De koning geeft les uit zijn wijze boek, vertelde de uil. Ik weet zeker dat de koning heel blij zal zijn als je hem iets te lezen geeft. Terwijl Sam verder liep, riep de uil hem na. Ga naar de koning toe. Hij is een geweldige meester.
Sam liep verder. Even later zag hij een paar vossen met lange witte jassen aan. Hoe voel je je? Vroeg een bezorgde vos. Ik voel me goed, maar een paar andere beren zijn ziek, antwoordde Sam. Ik ben onderweg naar de koning om hem om hulp te vragen. Hier, neem deze rollen verband mee als cadeau, zei de vos. De koning is een goede dokter. Sam was een beetje in de war en ging even zitten. Wil je misschien iets lekkers te eten? Vroeg een eekhoorntje. Eigenlijk zoek ik naar het perfecte cadeau voor de koning, legde Sam uit, terwijl hij verbaasd om zich heen keek. Wauw, jij hebt veel lekker fruit, zeg. Waarom neem je niet wat zaadjes mee voor de koning? Stelde de eekhoorn voor. De koning is een goede boer. Hij zal je helpen met zaaien. Ver weg hoorde Sam opeens muziek en zingen en lachen. Hij liep op het geluid af tot hij een stel blije schildpadden zag. Breng er ook lekker in. Dit is je kans. Deze schildpad is gek op een dans, zong een van de schildpadden. Vroeger waren we verdrietig, maar de koning heeft ervoor gezorgd dat we nu altijd feest vieren. Wat voor cadeautjes zou hij leuk vinden? Vroeg Sam. Geef de koning deze viool, zei de schildpad. Hij is een goede muzikant. De koning maakt je blij. Alle dieren vertelden Sam een ander verhaal over de koning en over het mooiste cadeau. Sam wist nog steeds niet wat hij moest geven. Hij keek omhoog naar het kasteel op de top van de hoge berg. Zoals altijd stond de poort wijd open. Sam liep op zijn tenen naar de open poort. Sam! De koning had een grote glimlach op zijn gezicht en rende naar Sam toe. Ik ben zo blij dat je er bent. Volgens mij heb je mijn hulp nodig. Mijn vrienden zitten in de problemen. Ik dacht dat als ik u het mooiste cadeau zou geven, u ons dan zou willen helpen, legde Sam verlegen uit. Nou Sam, je hebt het mooiste cadeau meegenomen, zei de koning met een vriendelijke stem. Kom, dan gaan we je vrienden helpen. Sam wist niet zo goed wat dat mooiste cadeau nou was. Toch ging hij snel met de koning mee. Op hun reis terug naar het berendorp vroeg Sam de koning de oren van zijn hoofd. Bent u een strijder? Ja, zei de koning. Bent u een meester? Ja, zei de koning weer. Bent u dokter? Bent u een boer? Bent u een muzikant? Ja, ja en nog eens ja, lachte de koning. Maar hoe kunt u al deze dingen zijn? Vroeg de kleine beer. De koning glimlachte. Ik ben het allemaal, omdat ik een goede vader ben. Sam snapte er niks van. De koning en kleine Sam kwamen bij het berendorp. Toen de beren de koning zagen, maakten ze allemaal een buiging. De koning wandelde door het dorp en hield iedereen die hulp nodig had. Maar het allerbelangrijkste was dat de koning, de goede vader, heel veel van de beren hield. Sam zei tegen de koning, nu snap ik het. U bent niet alleen een goede vader, u bent een supergoede vader. U bent een supergoede vader die ons beschermt. U bent een supergoede vader die ons alles leert. U bent een supergoede vader die ons beter maakt. U bent een supergoede vader die ons alles geeft wat we nodig hebben. U bent een supergoede vader die ons leven vult met muziek en plezier. En bovenal, u bent een supergoede vader die heel veel van ons houdt. Lieve koning, zei Sam, ik heb nog één vraag. Wat was het mooiste cadeau?
Jij bent het mooiste cadeau, zei de koning tegen Sam. Je kwam naar me toe toen je hulp nodig hebt. Je kwam naar me toe toen je hulp nodig had. Je vertrouwde mij. Je maakt mij heel erg blij. Ik hou van jou met mijn hele hart. Net zoveel als van al mijn andere kinderen. Sam rolde zich lekker tegen de koning aan. Zijn oogjes vielen langzaam dicht. Vlak voor hij met een glimlach in slaap viel, fluisterde hij nog: U bent echt een supergoede vader. Wauw, wat een bijzonder verhaal, Janny. Jij, Roderick. Die koning uit het boek is eigenlijk God de Vader in de hemel. Hij beschermt ons. Wij kunnen heel veel van hem leren, van de verhalen uit de Bijbel. Hij kan ons beter maken. Hij kan ons troosten als we verdrietig zijn. En hij houdt echt heel veel van ons. Ja, wat mooi zeg. Jij, Roderick. En weet je, het is vandaag Vaderdag. En dan geef je je vader altijd een cadeautje, hè? Ja, maar het is een beetje moeilijk om de Heere God een cadeautje te geven. Maar weet je wat we wel kunnen doen, wat hij wel heel fijn vindt? Nou, als we bijvoorbeeld een liedje voor hem zingen. Of als we met hem gaan bidden, met hem gaan praten. Ja, daar wordt hij blij van. Ja, en dat is voor God al een heel groot cadeau. Hij wordt blij als je met hem praat of als je voor hem zingt. Ja, Johnny, zullen we dan een liedje voor hem zingen? Goed idee. Gelukkig maar, Roderick. Ja, ik was wel een beetje verdrietig dat ik niet mijn vader kon vinden. Ja, dat snap ik. Dat is ook wel verdrietig als je geen vader hebt. Ja, maar gelukkig vertelde Hendrik dat we een vader in de hemel hebben. Ja, bijzonder, hè? Ja, zullen we laatste liedje zingen? Goed idee. Zingen jullie mee? De Heer is zegen, ja. En hij beschermt jou, hij schijnt zijn licht over jouw leven. Hij zal genadig zijn en heel dicht bij je zijn. Hij zal zijn vrede aan je geven. De Heer zegent jou en hij beschermt jou, hij schijnt zijn. Doei, doei. Tot volgende week, lieve kinderen. Mwah.